Jan Herma was een slimme jongen, die woonde in het Friese Burgum. Hij hield van luisteren naar Britse punk en met zijn vrienden windsurfen. Nou, dat kijk wel op zich wel onder songtitels. Want songtitels zijn echt vandaag de hartstikken in het boek. Dus had je bijvoorbeeld gezinsverbijstering, dat is dan... je kreeg verkering en dat ervoor hier een orenverkering, dan komt ik in het boek voor en ik op de plaat. En dan wie ging dan together wenjen in de stad en verhuisde dan uiteindelijk naar Zuidhorn om daar onze eerste baby te krijgen. Maar bijvoorbeeld er ben titels of versjes en hartstikken oer, bijvoorbeeld Peter Pontiac, de bekende tekenaar die ik voor mij een boek door een opslag die had van zijn kriebelvisje. En Gumba, die hebben we together een tour met die hier toen het omslag dienen van Leo Verstumper, de platen voor. Daar kijk ik dan bij een veske oer. Hoe zij het mem hakken veske, dat ze hun wordt bang meidje dat ik de verkeerde keuze maken ga om het artiestenbesteden zalig te verkleden. Noem eens oer de Squan-arters, had een nieuwe duveltje trekken Riemersma, mijn eerste greestalige nummer. En dan even zien, nummer tennisje, dat heb ik toen bij de vorige verdiend, dat we dan vaak tennissen en tennisje weer. En het langste nummer, wat de meeste aandacht kreeg had, dat is dan de ballade van Jan Herma, die onze Loetsman van 98 en 2001. En die had een eind op zijn lippen maken in begin 2002. En dat weer een heel bijzondere kerel uit Burgum. Die hield van Britse punk en surfen en is toen naar Grens gegaan, had er studie psychologie dingen en toen bekend werd met zijn band Dandruff, een punkband. Dat kon net echt volhouden, omdat hij had volle druk om met de 12 platen te slagen. En met toen eerder een studio begonnen in Grens, studio Pet Sound, en had er een op 12 plaat voor Hoedoeker opname. En ik had het al hier zien hoe hij het steeds zweden kreeg qua zijn geestelijke gezondheid had ik een beetje in het veske verwerken. En dat is een hele lange bladen worden van bijna 10 minuten. En die is er wel het meeste oppikt, ik door de pers. Jan verhuisde naar Groningen voor een studie psychologie. Als hij thuis kwam van colleges, begon voor hem het maken van muziek. Nou ja, het is wel goed om de eerste 2 delen te lezen en te jaren, want... Dan snap je het beter. Ja, daar had ik de achtergrond van mijn aankomst in Sloesterveen en het is mijn studentenleven en dat ik mijn kennis met de hobbyrockers, met Jan Pier, Brands en de Brandsjes en Monique zouden dat op zich het van mij wel heel mooi om echt de voorkennis te hebben van wat. Maar op zich het wel een op hemzelf stingend project. Ik ben gewoon leerten en hartstikke proza over een jonge man die hem settelt op het platteland en avonturen beleeft en zulke dingen. Ja, ik ben nog dwaande met een... ik ga nog wel drukken nog, maar ik wil nog een nieuwe plaat, meisje, dit hier nog. En die moet dan komt hier uitkomen, ja.